Welkom bij de 4e editie van de Meitijd Zwalker. Die speelt hem al hier in het Wienerterpen Skar en de Bakkenveenst Dun. Het is een aflevering waarbij we het vooral dicht bij de Waim zitten en in het hele speciale landschap. We zijn op het Wijnjeterpen Schar en dat ligt vlakbij Wenjewouden. Het ligt eigenlijk tegen het Koningsdiep aan. En het Koningsdiep is een beekdal, dus we zitten hier eigenlijk in een beekdallandschap. Dus je kan je voorstellen dat het eigenlijk afloopt naar het beek. Dus, en we zitten hier ook in de buurt van het Drents-Fries plateau, wat eigenlijk overgaat naar de lagere delen van Friesland. Dus daar zitten we een beetje op. En wat dan bijzonder is aan dit gebied is dat je best wel heel veel variatie hebt in laagtes, hoogtes. En dat zie je ook in de flora, in de planten terug. Ook een soort van natuur heb je hier dan? Wat voor verschillende soorten natuur? Nou, eigenlijk hebben we hier heb je bosgebieden, je hebt hier natte en droge heiden, je hebt hier hooilandjes, je hebt hier blauwgraslanden. Dus op een best wel relatief klein oppervlakte heb je heel veel variatie in natuur. Die elk hun eigen soorten weer herbergen, zeg maar. Ja. En ook voor soorten hopen we hier eigenlijk te vinden? Want als nou even voor u Jost, wat is dan? Ja, dan zien we al de heidekartelblad in bloei staan. Dat is dat paarse roze. Oké. Ja. Dat is wel makkelijk trouwens praten, zo van een bankje. Hè? Ja, wel ontzettend lui. Ja, maar ja, het zit wel lekker, ja. En het zit mooi. Dus. Zullen we er haast even naar dag? Ja, laten we dat maar doen. even, hè? Ja. De naam zegt het al, kartelblad. Het heeft gekarteld blad, dus daar is die heel herkenbaar aan. En het bijzondere aan dit plantje is dat het een half parasitaire plant is. Dus hij gebruikt eigenlijk de planten om zich heen, tenminste de wortels daarvan. En hij zuigt daar energie en water uit voor zichzelf. En die andere plantjes die hebben niks aan de heidekartelblad zelf, dus het is geen samenwerking. Maar hij zuigt dus energie van de planten eromheen. En daarnaast doet hij ook de normale fotosynthese. Dus hij krijgt ook via het zonlicht, kan hij dat omzetten in suikers. Ja. Dan is hier een mooi, wat rozig, peersig bloempje staan. Ik scheld het nu voor een orchidee, maar daar heeft er wat een karaktere benaming ervoor. Wat is dit? Het is de brede orchis. Ja, die is eigenlijk een beetje te herkennen aan inderdaad die paarskleurige bloemetjes, maar vooral die vlekjes die je op de bladeren ziet. En je hebt verschillende orchideeën, maar die vlekjes op de bladeren en de vorm daarvan, die zeggen wel, die kunnen je al heel wat helpen in welke soort je voor je hebt. En die brede orchis die zullen hier net samen groeien. Waarom is deze brede orchis hier te vinden? Nou, eigenlijk het leuke is aan die brede orchis, of sowieso orchideeën, is dat die samenwerken met de schimmels in de bodem. Dus die kunnen eigenlijk niet zonder elkaar. Dat heet dan een symbiose. Dus die schimmels die profiteren van de orchidee. Maar die orchidee profiteert ook van de schimmels. En wat die schimmels in de bodem eigenlijk doen, is dat zij mineralen dieper uit de bodem opnemen. En die vervolgens dan weer geven aan de orchidee. En die schimmels die halen weer energie uit die orchidee. Dus het is een soort wisselwerking wat niet zonder elkaar kan. Als het gaat om je verhouding met de natuur, zie je altijd naar bijzondere mensen in bijzondere gebieden. En die hebben we gevonden met Jannie en Siep Cinema. Die zijn slacht op nachtvlinters. En als je die zien willen, ja, dan moet je het juist erin. Ja, succes. Even kijken. Ik pak het laken wel. Als jij nog de lamp meeneemt. Deze? Nee, deze. Neem ik het laken wel mee. Ja? Nou, zullen we even kijken een plekje kunnen vinden? We gaan je vooral concentreren op de vlinders. Je moet een beetje specialiseren om er nog meer van te weten. Dus wij zijn al 40 jaar met vlinders dwaan, zeg maar.
Er zitten hele mooie roze, groene, gele bij. En er zitten ook van die domme, donkere uilen. Dat je zegt van, nou ja, een motvlinder noemen ze dat dan. Hè? Van, nee, van die stomme motten. Maar ja, er zit heel veel mooi. En ook heel veel kleintjes in, die zijn perfect getekend. Maar je moet er wel oog voor hebben. Dit waterbeskaring is op zich heel bijzonder, want er zijn een heel soort biotopen. Heide, bosk, blauwgeerslaan. En elk van die biotopen had weer bepaalde soorten nachtvlinders die daarin voorkomen. En dat roleren we zijn gebieden kennen, want ja, je zag beesten die ik jaren bijstaan biotoop. Ja, wij komen nu hier de Wijnje-Terperschaar, maar er zijn ook anderen van de groep die komen in Duurswouderheide of die Blauwe Bos of Vochtloerveen. Iedereen die heeft eigenlijk zijn gebiedje. Vroeger hadden we veel meer op het doek en nu niet meer. 20 jaar geleden was soms wel 5.000, 6.000 vlinders op het doek, tegelijk. En dat geen soorten, maar wel in aantal. En dat komt nog net meer voor. Er is een Europees onderzoek geweest dat het aantal insecten met 3/4 aanname is. En dat hield jammer genoeg ik van die nachtvlinders. En hier dus ik. Er zijn een aantal factoren. De verdroeging speelt een rol. Dat kan van een gedeelte kist er niks aan als klimaat, maar van een deel ik wel door de groenwetterstand wat heger te brengen. We hebben protolest van die stikstofdepositie, vooral in zulke natuurgebieden, wat door kwetsbare planten. Die planten die verdwijnen, maar daarmee de vlinder die daarop jet. En we hebben natuurlijk ook last van gifstoffen die hier in de buurt uitspuiten worden. En die komen hier helaas ook al hier te landen. Maar dat zijn wel de belangrijkste factoren, denk ik. Waar bedaren we nou, Manon? Ja, we komen nu wel in een heel bijzonder stukje en dat is een blauw graslandstukje. En dat is net volgens mij een type laan dat je net een heel soort meer hebt. Nee, vroeger zag je dat veel meer, maar door de intensivering van landbouw en eigenlijk veel te voedselrijke stoffen die neerdaalden, zijn heel veel blauwgraslanden eigenlijk steeds verder achteruit gegaan verdwenen. Dus we hebben er nog wel een aantal in Nederland en ook in Friesland. En we kijken nu uit op een stukje blauw grasland. Is hier al het bloem Shandy nou echt in bloei stingen? Ik zie inderdaad een gele bloem, dat zijn dan die dottenbloemen. En je ziet een beetje een paarse, lichtroze kleur. Dus dat is die kleine valeriaan. En ik zie ook weer die donkerpaarse kleur en dat zijn die orchideeën weer. Eigenlijk die naam blauw grasland, die komt weg van soorten die hier, als ze in bloei staan, dan kleuren ze blauw-paars. En als je dan van een afstandje kijkt, dan is het gewoon een blauwe gloed die je ziet. Dus vandaar de naam blauw grasland. Of Smurfelland. Dat vind ik ook een leuke, ja. Ja, Smurfeland. Ja, dan ben jij de grote smurf. Yes. Jee. We kunnen de auto parkeren. We hebben 2 parkeerterreinen aan de ene kant en de andere kant. Dan kun je auto neerzetten en vervolgens kan je wandelend het gebied verkennen. Er is een heel netwerk aan paden waar je op mag lopen. Honden zijn aangelijnd. En wat je op het Wijnje-Terperschaar ook hebt, is een poëzieroute met Friese gedichten. En dat is echt een route uitgestippeld. En de Bakkeveense Duinen, dat heb je ook weer, als je op het Staatsbosbeheerterrein bent, heb je 2 ingangen. Frieske G zit er ook, maar die heeft ook meerdere ingangen waar je de auto kan parkeren. Vanuit daar heb je ook het wandelknooppuntennetwerk. Dus je kan eigenlijk je eigen route uitstippelen door knooppunten. En daarbuiten heb je ook meerdere paden waar je wandelend, honden aangelijnd het gebied kan verkennen. En dat gaat door een stuk bosgebied, je gaat door een stuk stuifduinengebied met heide. Dus er is genoeg te zien. Manon, vanuit de bosk wat meer een iepengebied, waar ben we hier? We zijn hier op de Bakkeveense Duinen, precies op het Mandenveld. Dat is dus onderdeel van de Bakkeveense Duinen, Natura 2000 gebied. Als je om ons heen kijkt zie je heide, bos en stuifduinen. En in dat zoon daar zit wat een geheim bij begrippen. Ja, daar zit een echte rover, ja. Doe maar. Iets met een leeuw. Ja, en iets met een mier. Een mierenleeuw. Ah, ja. Maar klinkt gevaarlijk. Ja. We nemen het risico en we zitten op ziek. Ja, we gaan op zoek, ja. Ben we hier bij het hol van de gevreesde mierenleeuw? Ja, we zijn er inderdaad. Je ziet eigenlijk die trechtertjes hier en daar zit de mierenleeuw erin te wachten. En je ziet ook, hij heeft haast een overkapping.
zit hij ook mooi droog nu. Dat is anders dan dat wij zitten. En hij wacht eigenlijk tot er vooral een mier in het trechtertje valt. Dan gaat het zand ook rollen en dat is eigenlijk een signaal voor die mierenleeuw van... ik heb wat in mijn holletje, in mijn trechtertje. Hij laat zich vandaag niet zien. Het wordt weer, we moeten je voet, denk ik. Ik denk het ook, Het ja. gaat mis.